Welcome Ram mensen, het is de maand van Augustus en we gaan even kijken. De maand van Augustus, de eerste week is je zussen sign. Dus eerste week is de beste week om alles om te doen. De derde en de vierde week is niet zo goed. Er is heel veel financial constraint waar heel veel van jullie Ram mensen moeten best wel wat geld even gaan terugbetalen. Some sort of a news come in that jullie Ram mensen was op water and mensen now recognize that a weeskal had jullie hier some sort of a documentatie en informatie van aan een maakvrouw gegeven dat een weeskal person wordt gepakt voor some sort of a diefstal waar this person gaf jullie Ram mensen some sort of informatie. Mensen is nou op de hoogte wie hebben een brief gestolen. Een huge succes. En ik zie dat er is een heleboel zorgen. Voor mannen, zagen mannen, heel veel zorgen. Mensen gaan now recognize that a crave in a family is mentally niet in order. This is a young crave woman van out of a family is niet mentally instabiel, okay? A huge success over a problematic situatie. Ik zie dat mensen komen op aan een crave en een stiervrouw en zijn kind. Misschien deze mensen krijgen protectie, misschien niet, maar felicita. Mensen komen achter dat een groot diefstal van geld. En mensen houden vast aan een stiervrouw en een cravevrouw voor de diefstal of heleboel geld, oké? Dus in je house, Aries, een cycle is niet over. Geen succes met de situatie voor jullie Ram mensen. Jullie Ram mensen krijgen some sort of a brief in de maand van juli. Maar geen positive news, oké? In de tweede house. De tweede house is waar mensen now recognize dat Ram mensen, dat jullie Ram mensen gaven iemand anders family data informatie aan iemand en een koppel. En een koppel maakt misbruik en neemt heleboel geld. Dus deceitfulness van een koppel. Deceitfulness van some bankrekening that was creëerd. A couple creëert some sort of a bankrekening voor een leervrouw. En gaf een leervrouw data en informatie. Some sort of a deceptiveness. The energy van deceptiveness is over that period. Mensen now recognize that a crave en een tweeling en een Leo. Dat die mensen zijn mentally niet in orde. A crave, a Leo en een tweeling. Mensen recognize dat deze mensen is een beetje off. Een heleboel conflict tussen deze mensen. En mensen krijgen inzicht dat deze mensen zijn niet mentally goed. A huge succes omdat ik zie dat een situatie surrounding heleboel geld. Als jullie Ram mensen komen op de laatste week van de maand. Financial restraint waar jullie Ram mensen moet heleboel geld even gaan terugbetalen. Oké, dus een stier wordt blij. Een stier gaat iets opgeven over jullie Ram mensen. Oké. Ik zie dat jullie Ram mensen is wacht op some sort of informatie of news van een stierperson van een plaats. So it says jullie wacht om some sort of a antwoord van, maar het is deceptive omdat hier lag de 7 van zware. De 7 van zware is de geheim van een stierperson van een ander land of een ander plaats. Wat deze persoon heeft gedaan. Mensen nou recognize omdat deze vrouw wacht op some sort of a document. Maar de document komt niet omdat die recognize dat deze persoon is niet wie hij of zij zegt. De eind voor een liefde. Als jullie Ram samen met de Virgo. Je wordt succesvol de eind van deze liefde. En je wordt succesvol uitgekomen uit een problematische situatie. Jullie Ram, dat is getrouwd met een crave. Some sort of informatie come out that
U en de kreef is getrouwd. And jullie zijn family. Dus het is zoiets als jullie Ram had some sort of a, and this is for Ram mannen, 65 jaar en ouder. Jij en je vrouw en je family, mensen gaan recognize iets. Dat jij en deze kreefvrouw is familielid. It's zoiets als jullie Ram gebruikt om de documentatie en mensen komen daarachter dat jullie zijn familielid. A crave of a Stier person wordt beschermd of wordt kapot. Omdat mensen gaan nou recognize dat de kind en wie deze mensen zegt dat. This is the same van Pentacles. En is dat mensen werken nou on een situatie dat beschermt een Scorpion of een Stiervrouw en zijn kinderen. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte en recognize wat een vrouw die een kind heeft gedaan en hoe ze heeft gecollaboreerd met jullie Ram om iets te doen dat was niet door de bocht, oké? Some sort of a problematic situatie met some sort of a samenwerking. Mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van een weeskalman. En dat de weeskalman gaf een maakpersoon documentatie en informatie dat deze maakpersoon moet nood moeten in de hand krijgen. En nou mensen recognize dat jullie Ram samengewerkt met een weeskalpersoon om some sort of documentatie en informatie aan de maak te geven dat was niet van toepassing. Of je gaf een maakpersoon documentatie en informatie. Wees kan help je door logens en deceptiveness. Moeilijkheid voor een Stenbockman. Een Stenbockman is nou gepakt. Een Stenbockman en zijn kind. Some sort of a problem voor een Stenbockman en zijn kind. Mensen nou recognize wat deze Stenbockman. Als je bent getrouwd met een Stenbockman. Deze man is nou een heleboel problemen, omdat deze man kunnen best wel een side piece about de persoon hebben, of deze man kind is in nou some sort of a problema. Dus als je vader is een Stenbock, deze persoon is in some sort of a problema. Geen succes voor een Stiervrouw. Geen succes voor een Stiervrouw. En ik zie jullie Ram staan stevig in je schoenen, teken een Stiervrouw. Sommige van jullie young Ram have some sort of a problem met overheid institution. Dus ik weet niet wat is het probleem, maar er is een probleem om geld terug te betalen om overheid instellen voor sommige van jullie young Ram, oké? Falsheid en deceptiveness over heel veel geld. Jullie Ram zijn connected in een situatie waar mensen gaat nou recognize dat heleboel geld was opgelikt. Een groep van mensen had heleboel geld opgelikt. En deze mensen worden gepakt. Some sort of a fraudering van een heleboel geld over corporation institution. Dus Ram mensen have karmatic debt van geld. Oké. En in de maand van Augustus, de laatste week van Augustus, is wanneer een huge fraud dat was aan de hand, wordt gepakt, omdat mensen gaan nou recognize hoeveel geld een groep van mensen hebben genomen om de volste benodigdheid. Dus beoordelen, zwaar beoordelen, maar zwaar beoordelen aan een boodschatten en een weeskal. Zwaar beoordelen aan de boodschappen en een weeskal. Oké? Ik zie dat jullie Ram mensen proberen jezelf te beschermen van deze situatie. Dat is geen succes Ram. Mensen nou recognize de oneerlijkheid van een spelletje wat je hebt gedaan tegen een buitenlanders Stiermaak of Stenbock vrouw. Mensen is nou van op de hoogte. Een problematic situatie, geen succes in de liefde. En daar wordt geen nieuwe start voor jullie Ram in de liefde. Als jullie Ram had gehoopt voor some sort of a new start met een maag of met een crave. Dat gaat niet gebeuren. Ik zie geen succes als jullie Ram wil some sort of a new start met een waterman person. Ik zie een heleboel liefde
worden aantonen aan een buitenlandse stiermaker of steenbok, omdat die wil recognize wat jullie ram heeft gedaan. Heel veel conflict op the workplace, conflicts over a project, conflicts over a business, mensen nou zien. Conflicts with a crave person, and there is geen succes voor deze crave person in some sort of an override institution, omdat mens gaat nou recognize wat deze crave person heeft gedaan. Deze crave person moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Deze crave person zegt dat some sort of a project of zaken was voor ze. Ze hebben iemand opgelegd heel veel geld. Jullie ram is connected met deze persoon. Dus ram, whatever, ja. Geen succes voor a crave. Sommige van jullie ram dat was in some sort of a relatie met de crave. Geen succes voor deze crave. Huge beoordeling aan u en je partner. Ram mensen van ophalen van geld. Dat was niet voor jullie conflicts. Tussen jullie ram en je partner, je vrouw of man. Omdat jullie moeten best wel heel veel geld even gaan terugbetalen. Oké. Oneerlijkheid. Mensen recognize wat de stier heeft gedaan. De eind voor een relatie tussen jullie ram en een maag. Crave, probeer jullie ram liefde te geven. Maar je probeert even samen te werken met deze crave om some sort of a problematic situatie uit te komen. Een oplossing to a problematic situatie. Maar er is een groot deceptiveness. Mensen nou recognize wat een maagvrouw en een steenbokman heeft gedaan. Geen succes voor een maagvrouw en een steenbokman. Omdat een maagvrouw en een steenbokvrouw dat jullie ram zijn connected to. Hebben een heleboel geld opgelegd. Falsita. De energie van de poes. Oké. En dat komt op. Alrighty. Nou, we gaan even kijken. Schrijf je nummer op. Is 3, 7, 4 en 4. 44, 33, 77. Oké. Eerste weken. Volmacht van abundance. Positieve. Verwacht iets. Deceit. Oneerlijkheid. Ontrekken. Smerigheid in de tweede week. In de derde week, geluk in de family. Een issue met de family is nou opgelost. De laatste week, financieel problemen om een heleboel geld terug te betalen. Dus, ik hoop dat dit helpt, dames en heren. Ik ga even zeggen namaste. Tot volgende keer.